Fabian, ik haal jouw laatste spullen uit de box. Ja, dat zijn de laatste. Maar ze zijn wel veel. Even kijken welke. Ja? Deze, bovenste, Is de ware 10. Wat hebben de ze ware tijd geschreven? van dat 20 juni. is waarover ik daar 2008. afspraak. Is weer een andere krant. Die ene van het was Dagblad Suriname. Ja, die Iwas Dagblad. Dat Oh, is de ware deze. 10 die over onze Nederlandse tours Ja. heeft geschreven. Ja. Moet kijken. Ja, er zijn eigenlijk meer. En dan heb je nog een andere hier. Ja, weer een andere. Waar moet ik hier zoeken waar je Kijk, we bent? zijn hier. Oké, in die showbiz. Mystical. Oh ja, dit is die Summer Dance Battle. Mystical domineert Summer Dance Battle 2019. Dat is vorig nee, jaar. sorry, 2009. Oh, sorry. dat dacht ik. 9. 2009. 2009 gingen we voor het eerst naar Cayenne. Voor die Ja. internationale Summer Dance Battle. Oké. Want daarvoor ging Turbo Squad. En hun waren dan gestopt, dus hebben wij dan zeg maar overgenomen. En onze eerste keer toen we naar daar gingen, is dan gelijk. We zijn gelijk goed in de smaak gevallen, hebben gelijk gewonnen. Dus zodra we naar daar gingen, waren we echt zeg maar populair. Het is geweldig voor Cayenne. Wij zijn in 1986 voor het eerst gegaan en we hebben ook gelijk gewonnen. Het was dus eigenlijk Amazone Festival waar je al die Amazone landen zo bij elkaar had. Correct. Ook Venezuela en Colombia en Suriname en Frans-Guyana en Guyana. Hier heb je dus ook nog een andere. Ja, is het deze? Ja, dat staat hier voor. Zo'n Ja? klein artikeltje. Oké. Mystical terug uit Suriname. Ja, dit van 2009 is Oh ja, toen je terug waren. En dan hebben we weer een andere hier. Die is van Times. Ja, Deze is van Times. Oh, Mystical bereikt decennium. Wat hebben ze hier geschreven over ons? Ik denk dat we hier zouden stoppen met die battles hoor, als ik het goed heb. Oké. Ja, want hier kan je al, ja, ik heb toevallig geen trofee bij me, maar Ja. hier zie je al die trofeeën. Ja, geweldig hoor. Enkele awards gewoon. Ja, ja. Jullie hebben ze toen allemaal uitgestald. Ja, en dan een foto. Geweldig. Ik weet niet als het op volgorde is vandaag. Deze? Dit is dag van rap en dan. Nou, Ja, ik denk is dat wat je zei daarnet toch, dat verschillende organisaties bij elkaar moeten komen en zeg maar moeten gaan uitgroeien. Hier waren die rappers bezig Ja. en ze wilden de dansers ook samen met hun zeg maar op één platform wat konden doen. Oké, prima. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.